dat het duurzaam leefmilieu in gevaar is in Caribisch Nederland. Het College voor de Rechten van de Mens heeft laten weten dat het recht op schoon, gezond en duurzaam leefmilieu in gevaar is in Caribisch Nederland. Dus de eilanden Bonaire, Saba en Statia. Dit komt volgens het Mensenrechteninstituut door knelpunten in de afvalverwerking, achteruitgang van natuur en biodiversiteit, kusterosie en vervuiling. Daarbij spelen ook uitdagingen op het gebied van regelgeving en het verlenen van vergunningen een rol. De overheid betrekt bewoners bovendien lang niet altijd bij besluiten die hun directe leefomgeving raken. Dat stelt het college. Die komt daarmee tot de conclusie dat er wat de mensenrechten betreft op Caribisch Nederland nog veel verbeterd moet worden. En dat heeft ook te maken met het duurzame leefmilieu. Aldus het College voor de Rechten voor de Mens.